Meerdere keren in de week zocht beheerder Kees de Vries in dorpshuis het Geerhoes in Geriep. Is er post, leidt alles de kreas bij. Een soort werk had hij er net aan, want het is er een tere boel. De Vries hoopt dat er op de persconferentie vreed verrommings komen voor het verenigingsleven. De meesten die er gebruik van maken, ja, die zitten nu thuis. Die zitten hier af bij een biljartvereniging, of bij een volksdoensvereniging, of bij een popkoor, of bij een muziekvereniging. Hier maar zo terug. En die kennen nu niks. Geen activiteiten betekent geen inkomsten. Het Geerloon draait in tegenstelling tot andere dorpshuizen in de omjouwing op vrijwilligers. Daarom kunnen ze de hallen boven wetter houden. Hoe de Sinten maken de Vries hem dan ook net de meeste zorgen. Yield is maar yield. Het sociale zit hier bij mij volle meer voorop. Dat mensen hier niet meer herkennen. Want wat is er een waar om een potje te biljarten, een kaartje te lezen, of een jontje even popkoor oefenen, muziek oefenen, seesma, en daarna even met elkaar bijpraten onder het genot van. Dan ben ik een proto-meisje of een meisje hier in de waar bij eenzaam binnen, of alleenstaand. Daar wordt hier ik altijd woord verdienen. Ja, en die worden hoop ik net alleen nog maar eenzamer. Maar ik denk het haast wel. Ik ken haast de roos. Karel Pander wie eerst nog 2 keer in de week in het Geerhoes te fien voor een potje biljart. Maar nu staan de keus in het rek en de biljartballen in de kast. Wat hem hier afspelen, dat is een hoogtepunt van een protomeisje. Een hoogtepunt van de weken. Dan bestaan een binnenwandelen en dan best met 25. De beide clubs, er zijn 2 biljartclubs. Allebei goed 20 leden. Ja, het had sowieso een grote impact, maar echt van gewoon weet ik wel. Wat Kees ik al zei, als je dus eigenlijk net volle meer hast als alleen dat alleen is tegen de beste en dan is dit eigenlijk het enige, of een van de weinige dingen die nog gebeuren kunnen en die vervallen nog niet. Dus dan kan ik me voorstellen dat er gewoon binnen die echt in een probleem komen. Van verrommings is voor eerst nog geen sprake. De stoel bleven naar alle gedachten nog even op tafel en ook de biljarttafel bloot aardekt onder het zeil. Dus Joost is er van, nou, dit broers in de het van het warp, dat mag maar gauw weer klopje gaan. Ja, beschouwd maar als een beem die je nou boeten zou, daar zit je in blenden om, maar die kom ik weg. Dus wie hopen dat we wegkomen.